Nou, wordt nog even snel een autootje weggehaald. Iedereen staat hier. Vorig jaar mocht je hier niet staan. Hij staat nu wel dichtbij. Nou, kom maar. Nou, 5 minuutjes verder, is nog steeds niks. Iedereen staat hier maar een beetje. Vorig jaar mocht het niet. Autootjes en zo. En hier staan de rekkies gewoon voor. Wat potten en zo, ja. Nou, tot zo. Holy moly.